En jij dan? Ja, ik wil wel gewoon eens even gezien. Nou, Dat is geweldig. dan kom ik even, dan moet de rest maar even wachten. We moeten zo hard, want we hebben dus een bepaald punt en dan wordt straks, we moeten in een remung zijn, we hebben een route. En als we dan een remung aankomen, dus dan hebben we het tegen duister. En dan slapen we in een remung in het hotel. Dus je hebt vandaag In Assen geslapen. Want hoe laat leven we? Het is nu... We zijn om 10 uur vertrokken in Assen. Assen boven. En dan fietsen we dus... Ja, niet Assen, maar Arsen. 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 Arsen, ja. Ja. En dan gaan we dus nu naar Remung via Duitsland. En dan slapen we dan nog. En dan fietsen we dus van daaruit weer via een route naar Schammert. Maar hoe lang ziet Galoppaat dan? We zijn gistermorgen vertrokken. Maar hoe heb je dat gedaan? Dan zit je met de auto nog... Nee, we zijn gistermorgen vertrokken en we hebben over 98 kilometer. We zouden dus ongeveer 90 kilometer. We hebben nu een kilometer voor 8 gefietst. Maar hoe zit je dan van Schammert nog... Met de fiets? Oh. Ja. Ah. We Dan dus, heb je gisteren een mooi toertje gehad al. Ja, we zijn om 3:30 vertrokken en we waren om 4:15 in Arsen. Ja. Maar heb je allemaal ondersteuning? Ja, we hebben nu allemaal ondersteuning. We hebben veuren, maar ik fiets zonder ondersteuning. En nu ik werd er weer aan 70, dus we moeten een klein beetje aanpassen. En wat is Excelsior? Dat is de turnvereniging van Schammert. Ik ben vroeger en nog immer lid van de turnvereniging. Het is een bekende turnvereniging in Schammert. Ziet je de Epke Zonderland van Schammert of zo? Nee, we hebben wel een Nederlands kampioen gehad. Serieus? Het voorheen, jaren terug. Ja. Maar we hebben een goede vereniging, dus we hebben morgenavond is dan een jubileumavond van dat was jij geleden, 80 jaar, we hebben het al van 60 jaar. Maar dit is een degelijke turnvereniging die echt goed op goed niveau. En dat heb ik wel met. Ik heb vroeger in de politiek gezeten. En de deed ze wel eens van alles met. En zodoende is dat een beetje een reclamepadje geweest. In de politiek moest ze ook flexibel zijn. Ja. Net zoals bij turnen. Ja. En dat is in Schammert. We hebben een goed verenigingsleven, voetbalclub, charterie, harmonie, alles op goed niveau. Het wordt wel minder door de lui hebben geen tijd, de jeugd heeft geen tijd, dat is al bekend. Maar er is toch nog redelijk... En wat doet je? Pas nu gemeentepoes. Op een Randjeplein moesten we ons bij de druppel. Dat is echt een fijn geboel worden. Is dat bij de kerk in de buurt? Nee, de kerk ligt onderaan. Bij de Rus van Schammert, de watertoren. Oh, bij de watertoren, ja. Bij de druppel op de dronk. Ja. Oh ja. Dat is echt een... En dat is nu ook pas weer geübt met het nu gemeentepoes voor de vorige. Dat is echt... En dat redt ook weer redelijk met de vereniging geworden. Zelf zing ik bij de bekerliedertafel. Bij de wat? Bekerliedertafel. Dat is een mannenkoor in Beek. Ja. Op hoog niveau is dat tamelijk. Ja. Moest ik kennen. Ja, Jo knikt van Jo. Ja, we zijn een paar jaar geleden zijn we tweede plaats gereden op Nederlands in de A-klasse. En het jaar daarvoor zijn we een eerste geworden hier in Venray, hier in Limburg. Ja. En wat is Okstum? Ik ben tweede tenor. Tweede tenor. Ja. En dat is een beetje... Is dat minder dan de eerste tenor? Tweede tenor, ja, nee, we zingen wel eens de tweede met, maar de eerste tenor is dan toch nog een ietsjes... Hoeveel dat eigenlijk niet aankomen, sommige tweede tenoren wel, maar dat is ook in de verdeling. Hè. Als je dus te weinig eerste tenoren hebben we bij de tweede gekeken en we zingen ook wel dingen met de eerste tenoren met. Maar dit is toch een bepaald niveau tussen zes, dat houdt ze juist niet. Dus als er typische tenorsolo's in zitten, dat is echt iets voor de eerste tenor. En je ziet dan ook ondersteuning en zo van de eerste tenor. We hebben bij ons nog met 12 tweede tenoren. En dat is de achterste rie, die deed dan met de eerste met. Dat is een afspraak, is bepaalde stukken, daar zingen we dan. Ja. Hey, ziet je altijd zo avontuurlijk geweest? We komen de gezin van Ternkinger. Ik heb vorig al moeten werken. En we hebben altijd, de pap van ons ging al als kind zijn, die ging vooral naar de bos wandelen en alles. En dat duurt dan toch, en ook in de verenigingen wordt ze al gestimuleerd. Ze door maar dat erop uittrekken, dat heb je van Toezoet wel meegekregen? Ja, nee, toch niet zo. Dat is toch nooit eraan meer gegroeid. Want we hebben al langere tochten gemaakt, we zijn met de fiets in Rome geweest, 21 dagen. Nog? Met het in Rome. Met de tent, wie sommigen naar Santiago gewoon zijn via een Rome. Dat vind ik dus wel avontuurlijk. Ja, dat is een chance wat ik gedaan heb. Eigenlijk, dat is toch. Hey, en de hoeveelste wordt je van de 10 toes? Van de ik word de oudste van de jongens. De twee dames, twee meisjes ouder als mij. Twee zusters. En ik ben dan de driede. De driede? Ja. En ik ben dan zover ons oudste is uit 40, is 77 geworden. En de jongste is uit 56. We zijn op 16 jaar 10 kinderen. En we zijn nog alle 10 kinderen leven nog allemaal de ouders zijn dood. Mama is
met 60 moet ik kennen. Pap is 81 geworden. Ja. Pap is 81 geworden. Ja. En mam maar 60? Met 60 jaar. Die is krank geworden op die voor 7 maanden. Wordt dat toen, dat is nu 40 jaar geleden, 41 jaar geleden. Ja. Word er 32. En dat kun je met alle gezinnen vuren, alle families vuren. Ja. Maar dat is toch wel een indruk op het ganse familie, het ganse gezin. Zijn motor wegvalt. Ik kan het niet voorstellen. Want mam heeft 10 kinderen op de wereld gezet in 16 jaar tijd. Als ik goed naar opgeluisterd heb. Mam die had het huishouden goed in vrouwen en zo aan boerderijen nemen. En dat was de boete met veer in Schemmer de Oanser, op Berga. De Hof van Oenser. Ja, dat ken ik. Ja. Daar ben ik gewoond. Heb ik 28 jaar gewoond. En naar de Ransonnier gewoond. Maar je zegt net even al, het was hard werken. Ja, zeker. We moesten dus naar school, voor schooltijd moesten met aanpakken, naar schooltijd met aanpakken. We hebben eigenlijk altijd, ik ken de verhalen van mijn schoonvader. Het was vroeger echt naar school kon spelen. Dat was zoals wij gewend zien. Ja. In de vakanties, dan kreeg ze dus de opdrachten, dat en dat moest gedaan worden. En was ze dan klaar. Had dan ook ieder kind zijn specifieke taken worden goed in was ook? Ja. Ik was niet de man met veer. Ik trok dan net voor dus veldwerk, moest plogen, eigen en zo'n dingen. Maar met de brood nam ik, dat was echt veer. Het er nu nog. Wat was dit? Veer? Veer, met koeien en zorgen dan nog. Okay. Melken, ik heb nooit kunnen melken. Nee? Ja, daar kom ik naar naartoe. Ja. En de klasse dus waar het eerste, alle veldwerk, zaaien en zorgen. Dus je hebt veel op het land gewerkt? Ook toen in dat tijd, na de rand ben ik mijn beroep is geweest. Ik zat op het laboratorium, instrumentenmaker in het Geleen. En na de rand ben ik samen met de mensen in de school gewerkt. Met sleten van de mine in 67 toen in dat tijd. En dan ben ik dus aan een school gewerkt. Dus je hebt wel een opleiding mogen doen, kunnen doen? Dat moesten de bij doen. Ging ze in de school. LTS, TVS en naar de staatsmijnen. En dan ging ze die beroepsopleiding. En is er ook nog een van het gezin richting Rolduc gegaan? Dat zou ik eigenlijk worden. Ik word de oudste. Ja? Maar dat is toen van die komen. Er was vroeger een pater in zijn dorp bij Montfortane. Ja. En die leeft dat nummer. En dan kwam nummer, joh, de komt in klooster. Weet je hoe dat vroeger ging? Maar dat is die Montfortane zit er toch nog achter de kerk of niet? Ja. John van Oostheid bij ons op Bies. Die school helemaal godsdienst gegeven en zo gaat. En pater Oppenveld is 93. Maar wie ziet je dan uiteindelijk de dans ontsnapt om het respectvol? Ik denk dat het gekomen is meer omdat we dus hij met zoveel kinderen woont en ik hem nu had gehoord. Snap je? Dus die ging naar een retreat, die ging weg. Ik weet dat ik in Deens ben geweest en dan ging ze op een paar separaat. En dan kwam ze weekend toe en die stapte niks vrijdagavond op de tractor en s morgens ging ik weer naar Deens. Dat is gewoon de ganse weekend door. Het ging allemaal tussen de bedrijven door, hè? Ja. Pap kost geen tractor varen en die kwam de tractor op en met zo ging dat zo. Zelf kinger? Ik heb 2 kinderen en 4 kleinkinderen. 4 kleinkinderen? En mijn dochter woont in Gratum en de zoon woont in Beek. Ja. Vertelt je die verhalen ook wel eens aan de kleinkinder? Over wie het vroeger was en zo? Ja, met de wedstrijd Christen weer ook vroeger begint je weer. Dat is bekend. Maar wel interessant, interessant sowieso. Maar het is moeilijk voor te stellen wie dat vroeger geweest is allemaal. Weet je wat het volgens mij is? De tijd gaat zo snel dat sommigen dat ook niet meer kunnen bevatten. De jeugd, het is van de dingen. Nu kijken we op de fiets op. Maar die kijken wel tussen vuur en alles. De afstand, de tijd dat ze op de fiets gezeten is. En hoe belangrijk is de man, als ze honger is, dan heb je... Maar hier loopt het zo. Maar als je bij ons in de bergen tussen 8 6 van hoe dat wind tegen hebt, dan is het wel echt fijn. Ik heb nog eigenlijk nog wel een vraag die ik zelf eigenlijk wel hier beantwoord wil hebben. In ieder geval door een ervaringsdeskundige, want ik neem aan dat je fiets nogal wat per jaar. Ja. Het ligt aan het jaar, wie het weer en alles. Maar nou is gebleken dat van alle Nederlanders de Limburgers het minst op de fiets zitten. Ja, ik denk dat dat komt door het feit van we hebben een prachtig Limburg is een heel schoon relatief schoon dorp, een schoon provincie, hoeveel te zien is. Ja. En ze komen hier naartoe. En hier is het klein. Ja. En ook voor de fietsen is het hier wel schoon, er is open.
veel groter. Je bedoelt in het noorden? Ja, hier naar boven toe meer. En in het zuiden is het drukker? Ja, de vult van Beek nog alleen. En daar hebben ze altijd huizen, hebben ze altijd auto's, hebben ze altijd, want voor fietsen echt een beetje gauw. We zijn tot voor achter zittert komen en dan hebben ze open. En dan krijgen ze dus ruimtelijker. En ik denk dat het daar ook wel verder ligt. Bij ons pakt men niet zo gauw de fiets, bij ons best ja, auto zo. En natuurlijk ook de heuvels. En de heuvels zijn makkelijk kanten nu, dat is ook nog eens een probleem. Ja. Dus er wordt wel eens gezegd dat Zuid-Limburg het mekka is voor wat betreft fietsen. Ja, als ze met de wielrenfiets onderweg bent. Ja, maar er zijn ook veel die komen van de heuvels, hè, van bovenaf. Ja. Ja, dat is ook gewoon, dat is een uitdaging. Hè. Maar dat is ook idee over... Ja, dat het lijkt me dat ze dus de uitdaging om te zeggen van luisteren, vroeger gingen ze met de fiets in Schwal 7 kilometer tot 10 kilometer en dan wordt het gedaan, zat ze fiets voor neer. Maar dan komen ze terug. Die zijn een beetje ongeduldig. Ja, die zijn ongeduldig. Ja, ik vond het wel enorm leuk om even met Doch gesproken te hebben. Want nou weet ik wat meer over Excelsior, over de turn. Wat doe je precies bij de turnvereniging? Ik ben nu nog trimmer. Dus gewoon ondersteunend lid, moet ik zeggen sponsor gewoon, ja, die ben gewoon lid gebleven. En we hebben dus immer een tramgoed gehad volgen. En daar ben ik eigenlijk een beetje met moeten uitschrijven in verband met een hek. Ik kost nogal goed volgen en versleten. Hand- en spandiensten? Ja, en nu over zo ik het hand- en spandiensten. En wat heb je in de politiek gedaan? Ik ben raadslid geweest in Schummer en in Nut. Dus gewoon die met het... Vanaf mijn 24e jaar tot 62. Je hebt ook ganse leven niet stilgezeten? Nee. Ook niet ook in de jaar, ik heb het niet geleerd. Ontzettend bedankt. Ja. Goeie reis richting Romeu. En vanavond lekker eten. Ja, zeker.